Met ingang van 1 september maaien boeren tijdelijk geen eiwitrijk krachtvoer meer aan hun kei. Maar net iedereen is het hiermee eens. De voermaatregel, daar ken ik me totaal net in vinden, want daar hebben wij best wel skeer van als bedrijf zijnde. In uw geval, als het dan haast door de kjellen, de jongste groep besten, die krijgen nou mooi heer van u. En dat is deels van loon wat later meer wordt, omwille van de grijdenvogels. En hij is van nature eiwitarm ruwvoer, wel heel mooi voer, maar dat verdient wel een aanvulling in de vorm van een eiwitrikere brak. De basis van een rantsoen van de koe is het ruwvoer. En dat ruwvoer dat wisselt ieder moment van samenstelling. Want gras, als dat aan het groeien is, dan wordt onder invloed van de zon en het weer bepaald hoe het samengesteld is. Hoeveel energie erin zit, hoeveel eiwit erin zit. En om dan te zorgen dat de koe altijd de juiste hoeveelheid van de verschillende ingrediënten binnenkrijgt, wordt er krachtvoer bijgevoerd om dat evenwicht goed te houden. Verhoringen in krachtvoer zijn schadelijk omdat het een groot effect had op een van de fjouwe magen. Zij is het vooral schadelijk voor de eerste maag, de pens, want het verstoort de energie-eiwitbalans. Een populatie bacteriën die past zich niet van de een op de andere dag aan. Dus op het moment dat een koe een ander rantsoen gaat krijgen, dan betekent het dat die pens eigenlijk 3 weken nodig heeft om weer in een goed evenwicht te komen. Dus als jij dan zegt van nou we gaan voor een korte periode gaan wij die eiwitconcentratie in het krachtvoer wat verlagen. Met als risico dat er bijvoorbeeld veel te veel krachtvoer gevoerd gaat worden aan koeien om dat eiwit voldoende te houden. Dan kun je in een korte tijd toch al heel snel gezondheidsproblemen laten optreden. Zelfs tijdelijke verhoringen in krachtvoer hebben grote gevolgen. Zij krijgen problemen met de poten en klauwen en ook had het invloed op de gezondheid van het jaar. Maar minder eiwitten had ook effect op de keeltjes en de melkproductie. Kjellen die hebben eiwit nodig voor hun skeletopbouw, dus voor hun jeugdontwikkeling. Als dan bijvoorbeeld de melkei juist, die heeft een bepaalde hoeveelheid eiwit nodig om melken te produceren en in conditie te blijven. Boeren zijn het net eens met de milieuonpak van minister Schouten. Ja, het gevoel wat we eigenlijk meinen, maar wat haar is dat de landbouwsector wordt hard aanpakt op alle manieren. En zodoende wordt ammoniak inruilen tegen stikstofoxide. Omdat wij het gevoel hadden dat de andere sectoren en de industrie dat die alle ruimte krijgen. En wij worden alleen maar beperkt. Toch willen boeren ook meedenken en ze binnen naar andere oplossingen ontzien. Al neemt de frustratie ondertussen toe. Een daarvan is bijvoorbeeld als je dong uitrijden, als je jarje, dus de drilldong, dat je daar water aan toevoegen. En op die manier heb je minder emissies bij het uitrijden. Dat hebben we met landbouwcollectief alle onjoen verleden hier oktober of november ook het goed had. Maar ja, Schouten zei in eerste instantie van ik zal er wat mee doen, maar we hadden er eigenlijk nooit weer wat van jet. Dus de frustratie is alleen maar groeit, heb ik het gevoel bij de meesten.